Anna was altijd al gefascineerd door de buurvrouw. Ze vond de buurvrouw sexy en stoer tegelijk. Maar waarom toch altijd die paraplu? Hoi. Hoi. Maar mama, ik wil niet dat je iets tegen de buurvrouw zegt. Maar ik zei alleen maar hoi. Nee, wat zei ik nou? Maar Anna bleef nieuwsgierig. Hoi. Hoi. Anna blijft aan haar denken. En dan komt ze haar tegen. Dit is mijn kans. En zo volgt Anna de buurvrouw. Anna komt tot een schokkende ontdekking. Maar... Mama. De buurvrouw. Die... Anna, wat zei ik nou over die buurvrouw? Maar... Ik wil er niks meer over horen. We gaan nu eten. Vaak droomt ze van de buurvrouw. Soms gaat ze zelf stiekem even langs om te kijken. Of maakt ze haar lippen rood, net als de buurvrouw. Anna! Anna wordt ouder. Niemand die haar nog tegenhoudt.